Ik kwam Douwebart Mulder in New York tegen, in de metro op weg naar het vliegveld. En hij bleek daar op zoek te zijn geweest naar wc-geld. En hij had een 3D-printerbedrijf had. Een 3D-printer. Bart, wat doet eigenlijk printer.com, printer.com? Printen maakt 3D-printen voor de consument makkelijker. Oké, laat eens kijken dat kastje wat je in je hand hebt. Houd maar eens even tegen de camera aan zo. Oké, wat zit erin? Kijk eens aan de zijkant. Er zit een één USB-stickje voor... dat is één USB voor het laden en eentje voor naar de 3D-printer. En voor de rest is het een... wat doet dat ding? Dit ding geeft de 3D-printer wifi. En het maakt eigenlijk van je 3D-printer een slimme 3D-printer. Net als het een Apple TV. Okay, hij maakt hem eerst draadloos. Hè, dus je kunt vanuit alle computers en iPads kun je gewoon dingen sturen. Precies. Maar wat dat signaal, hij geeft het niet één op één door. Hij doet er ook niet iets intelligents mee. Wat? Ja, alle software die nodig is om te 3D-printen staat hier ook op. Het hele modelleren tot het punt dat hij uit de printer komt, hebben we geautomatiseerd en in één kastje gestopt. Oké, dus wat gaat hier nou heen? Het model zelf gaat hierheen? Het model zelf gaat erheen, of het model kan op dit kastje zelf worden getekend zelfs, of tenminste worden gecustomized. Oké, het draait echt ook software op dit apparaat. Dus, maar wat neemt hij dan als input? Of, zit ik als een soort terminalverbinding met het kastje te werken? Nee. Dus hij serveert een webpagina aan de gebruiker. Dus dat is dan of op de tablet, of op de telefoon, of op laptop. Ja. En daarin kan de gebruiker of een model kiezen, of aanpassen, tekenen, customizen. Die software zit er echt in. Om dat model te editen, dat zit daarop. Yes. Oké. En daarna serveert hij hem gewoon uit. Oké. En waarom is dat nou intelligenter dan wat die 3D-printers normaal kunnen in combinatie met allerlei leuke software? De printers zelf momenteel zijn eigenlijk nog heel ouderwets. Ze worden aangestuurd via een seriële verbinding. Welke noemen ze wat? De Shapeways, die heeft dat nog steeds? Nee, de Shapeways printers niet. Maar de huistuin, keukenprinters, de desktop printers waar we deze voor gebouwd hebben, die gaat eigenlijk nog via seriële verbinding. En dit zorgt ervoor dat het tenminste een stuk slimmer wordt. Ja, een stuk makkelijker, eenvoudiger en slimmer. Dus dit is eigenlijk gewoon een heel OS, zeg maar, een 3D-printing OS. Ja, het is een IoT-apparaat voor je 3D-printer. Okay. En dit is nu een apart kastje, wat kost dat? Het kastje kost €200 voor de consument. Of we werken samen met de fabrikant om de technologie die hierin zit te integreren. Oké, wanneer gaat dat gebeuren? Wanneer komen die echt in de printers? Over een maand worden de eerste printers met onze oplossing voor het eerst aangekondigd en verkocht. Oké, en welke is dat? Mag ik helaas niet zeggen. Over een maand, dan komt hij dus gewoon een aankondiging. En dan, dan zullen we dan even op letten dat dat komt. Hey, en printer.com is een spin-out van Enschede, geloof ik. Hè? Wanneer zijn jullie begonnen? Klopt. We zijn begonnen in 2013, maar officieel is onze start september 2014 geweest. Oké. Je kreeg €15.000 funding van... Starter Bootcamp. Oké. En de twee echte serieuze angel-investering, wanneer kwam die? Die kwam... een half jaar later ongeveer. Ja, in 2015 geloof ik nog. 2015, ja. Dus 800 zoveel duizend euro of zo? Dollar. $820.000 okay. Op dat moment. En dat is genoeg om voorlopig die 6 mensen van jullie aan het werk te houden? 6? Hoeveel? 15. 15 mensen, oké. Dus je hebt ook al inkomsten? Vanaf aankomende maand. Oké, dat is wel spannend. Dus zeg gewoon van, en hoe groot kan dit worden? Want hoeveel bedrijven hebben, hoeveel printers worden er verkocht, zeg maar, volgend jaar, waar jouw spul geschikt voor is? Afgelopen jaar zijn er 220.000 desktop printers verkocht. En dat zijn min of meer geregistreerde printers. Mm-hmm. Ruim 80% daarvan zijn wij compatible mee. Dus die kunnen dit kastje gebruiken. En de rest gaat het om fabrikanten die hun eigen software meeleveren. Ja, maar wat echt heel erg leuk is natuurlijk, als je gewoon 10% van de markt krijgt, dat 20.000 printers met jouw software uitkomen. Hoe lang heb je nog met die 800.000? Hoe lang zing je het daarmee uit? Einde van het jaar ongeveer. Als we gaan waarmaken wat we nu hebben beloofd qua verkopen. En dan zijn we op zoek naar nieuw geld om daarna door te groeien om meer dan 10%. Ja, maar als je dat bewezen hebt, dan ben je wel een koning. Want op zich kan dat natuurlijk ook veel sneller groeien. Heb je ook iets voor de industriële printers? Is dat ook nog nuttig daarvoor? We hebben nog niks voor de industriële printers. Of tenminste, we hebben een aantal concepten gedaan. Maar op dit moment is voornamelijk de consumentenmarkt... Ja.
zit nog goed. Ja. Ja, en dus de consumentenmarkt heeft voorlopig je interesse en industrieel kan eventueel later nog komen. Hoeveel geld heb je nodig als tweede ronde? Tussen de 3 en de 5 miljoen. Ga je dat in Nederland halen of ook naar je ervaring in New York denk je van, oh, Amerika lokt? Amerika lokt zeker en helemaal een dergelijk bedrag ophalen is vaak makkelijker om dat in Amerika te doen. Maar dan moeten we wel verhuizen. En dat, uit Enschede. Maar je bent al naar Amsterdam geloof ik verhuisd? Ik ben al naar Amsterdam verhuisd met de helft van het team en ja, de andere helft zit daar nog te ontwikkelen. Okay. Op printer.com lezen we dan over een maand, lezen we de aankondiging wel, welke printerfabrikant het is en wie ermee gaat stunten? Over een maand zal ik het vertellen. Ja, oké. Okay, dus dan, nou kijk, op printer.com heb je op een gegeven moment, heb je al zo'n 3D-printer die nog met een seriële poort werkt en die eigenlijk op een veel intelligentere manier zou kunnen werken. Kijk op printer.com, daar heeft Douwe gewoon zijn product staan. Voor €200 wordt die smart intelligent en hij verdwijnt in de 3D-printer door software uit Enschede. Dankjewel. Graag gedaan.